dat was niet mee voor. Alsjeblieft, alsjeblieft. Hier is het garderobe links. Het is best warm binnen. Ik zou lekker de jas uitdoen. Hallo. Ga eerst maar een tasje pakken. Dat moet bukken, hè? Dat zijn de 4. Ja, dankjewel. Ja. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Ook een tasje? Ja. En dan moet gewoon dit erover, hè? Ja. Doe je dat ook niet bij? Oh, een beetje tegen. Zij heeft met fotograaf of installeren jullie dat gewoon? Dit wordt geïnstalleerd. Alles trekt automatisch op. Ja. En dat is gewoon de hele avond. Voor 6 uur blijft het staan. Ja. Je hebt met video natuurlijk een stuk geluid er allemaal bij. Er zijn een heleboel dingen op de trouwdag die gebeurt, die je anders maar moet herinneren, terwijl op de video, dan heb je dat er gewoon bij staan. Nou, en één ding die onze video speciaal maakt, is dat wij een van de weinige bedrijven zijn in Nederland en België, die de allernieuwste videokwaliteit kan bieden, Ultra HD. Dat is een beeldkwaliteit die meer dan 20 keer zo scherp is dan wat je van een DVD gewend bent. Nee, dat vergeet je meestal. Kijk. Diamanten ook. Elke damesring is eigenlijk een diamant. De prijzen zijn als volgt. Het bovenste sticker is de damesring, die is van 442 tot 391. De hering van 431 tot 391. Ja? Dit zijn de prijzen in het sticker. De bellen ook niet heel vaak op de 18 gaan. Het kan ook allemaal in het 18 gemaakt worden. Geen probleem. Dit is alles veranderd. Kleur, eten. Is alsof jij
blad vast